Goed, dus de namen staan hier wel goed van de Beatles. Alleen als je heel goed kijkt, zie ik dus dat ik hier een fout gemaakt heb. De streep staat hier heel ver van de naam af. En dat komt natuurlijk omdat er heel veel padding in zit. Dat is de ruimte die aan de binnenkant zit. Ik wil het streepje vlakbij deze naam hebben. En om dat voor elkaar te krijgen, moet ik dus deze selector John.naam geen padding left geven, maar een margin left. En als we dat nu hier zo verversen, dan zien we dus dat het streepje wel dicht bij John Lennon staat. Oké, op dezelfde manier als we John Lennon gedaan hebben, gaan we nu ook Ringo doen. En Ringo heeft wat overeenkomsten. Hij moet namelijk hier op dezelfde afstand staan van dit streepje. En hij moet ook een hele. Ja, deze afstand is voor hem hetzelfde. Dus wat dat betreft is het een stukje wat heel veel gaan worden afgekeken bij. Voor de waarde, voor wat betreft John. Dus dan kunnen we Paul eigenlijk een beetje opvouwen in onze editor. Dan zien we hier dus de markup van Paul dus niet zo zitten. En dan kunnen we dus wat beter kijken wat er bij John is neergezet. We gaan hier dus nog maar eerst even een ID toevoegen natuurlijk aan onze Beatle. En dat is hier zo de ID Ringo. En dat slaan we op. Dan gaan we weer naar onze CSS toe. En dan gaan we hier dus de Ringo-ID als selector pakken. Ringo. En dat betekent dat we ook eenzelfde margin left zullen moeten hebben. Dus die kunnen we overnemen van John. Dus dan gaat de hele. Beetle gaat naar rechts. Vervolgens kunnen we natuurlijk zeggen van dat hij een padding aan de top moet hebben die niet zo groot is, want hij hoeft niet helemaal naar beneden toe. Maar hij heeft natuurlijk een padding bottom die zo groot is als de padding boven daarvoor. Dus we schrijven hier dan een padding bottom. En misschien kan ik hier de B al intypen. Ja, daar komt hij al. En die noem ik even 10px. En die kan je eigenlijk wel vergelijken. Of een padding top. Wat ik hier zeggen. Padding top. Dat wordt een rommeltje zo. Top. En die doe ik typ 10 pixels. Dan zien we dus dat hij hier een klein beetje ruimte gaat krijgen. Vervolgens geef ik hem een. Margin of een padding left, die kan gelijk zijn aan die van Lennon. Dus. Daar staat hij dan. En dan kunnen we op dezelfde manier als bij Lennon, kunnen we dan ook die andere selecteren. We moeten nog een padding bottom doen, zodat hij dus heel ver naar beneden gaat. En die is misschien net zo groot. Als de top bij Lennon. Dus laten we dat maar eens even proberen. 320 pixels. En dan zien we dat hij daar praktisch is, maar hij is ook, zou ook ietsje verder van boven afkomen. Dus ik denk dat ik een margin top moet toevoegen. En dat is omdat hij nog een beetje naar beneden geduwd wordt. En dat had Lennon natuurlijk niet. Dus we gaan nog eventjes naar de margin top hier toe. En dat is dat kleine stukje zwart wat hier tussen zit. Margin top. En die doe ik maar eventjes 10 pixels. Dan gaat hij dus zakken en dan zie ik ook dat dus inderdaad helemaal mooi eromheen staat. Het enige was nog dat die naam verder naar rechts moet. Nou, dat doe ik dan met een soortje nawerk, dus een stukje nawerk. Dus dan doe ik hier zo Ringo. En dan de puntnaam. Dat betekent dat ik dus. De selectie van het element met de klasnaam die voorkomt binnen de section met de ID Ringo. Die als enige ga ik nu dus omzetten. En dat is waarschijnlijk dezelfde. Dat zou het mooiste zijn als die dezelfde is als die van Lennon. Dus dat is ook een margin left.
En daar doe ik dus dan 98 pixels. Zoiets. Nee, 89 pixels. 98 pixels. Zo. Goed, nou die staat dan ook netjes op zijn plek. Dus dan is dat voor Ringo klaar. En dan gaan we dus daarna het verhaal van George doen.